dit is een vast rondje van hoor. Nou, niet echt vast, want het is zo heel dik in mijn streek. Als ik wandel, dan kom ik hier wel dikker, ja. Je zei een kernterrier. Ja. Waar slijt het kern op? Uit Schotland, Kumper, kernt en... Ik ken wel Kärnten, maar dat ligt in Oostenrijk. Dat ken ik ook, ja. Dat is ook met een K, dit is met een C. Oké. Oh, wacht. C-A-I-R-N. Ja. Kern. Ja. Ja. Hey, en mag je zegt van... Wacht, zal ik ook een keer doen? Hop. Door. Dit gaat natuurlijk oneindig lang door, hè? Ja, dat blijft doorgaan, ja. Ja, dit blijft doorgaan. Ja, Wie het er? Simba, Simba. Jongetje of een meisje? een meisje. Een meisje. Nou, Simba. Hop. Ja, nu zit je eraan, hè. Dat doen we. Hey, en maar je zegt van oorspronkelijk niet van Maastricht. Van Meersen. Ja, en waarom dan toch in de stad gaan wonen? We wonen niet in de stad, we hebben een appartement hier in de stad. We wonen in Maarsen, In Maarsen? bij Utrecht. Ja. Ah, op de fiets. Nou snap ik hem pas. Ja, Oké, dus je zit hier eigenlijk min of meer op... vakantie. en, Pied-à-terre geworden. een pied-à-terre. Ja. Maar Maarsen is een huurland weg van... Maarsen is een huurland weg van Meersen. Ja, Wie van ziet je door Maarsen dan weer. terechtgekomen? door het werk van mijn man. Oké. En hoe lang ziet je weg geweest? Of Nou, hoe lang weg ziet je geweest, al weg? We zijn ook helemaal weg. De klinkt ja Weerts in de... In Mien? Ja, in de dialect. Die richting? Daar Nee, meer richting Venlo. nog meer richting. Ja, Venlo. ja. Nee, we hebben eerst allebei in Utrecht gewoond en toen zijn we teruggekomen naar Sittard. Ja? En toen hebben we een paar jaar in Weert gewoond. Op scherm. En toen in Maarsen. Het zal een leuke opname zijn met dat geblaf. Hey, en dat, ja, nee, dat is, vooral voor jou is dat enorm leuk. Kom eens, Simba. Kom eens. En dat werk, waar voert je richting het noorden ziet gegaan? Wat was dat als ik Bij vroeg? de ING werken. Ah, oké. Maar en Dat je is dan? het hoofdkantoor. Ik ben metgegangen. En wat heb je al die tijd gedaan dan? Van alles. Vertel! Van alles. Vertel! Ik heb met name vrijwilligerswerk gedaan en dan met name met gericht op kinger. En, wow! Gericht op Kinger. Ja, En waarom specifiek op Kinger? omdat mijn opleiding door verhogen. Ik heb jeugdwelzijnswerk gestudeerd. Ah, dus ziet je echt ook de stroot op geweest? De straat, wat bedoel je? In de zin, nou ja, welzijnswerk en jongeren, Oh, sorry. dan denk ik aan bepaalde Nee, problematiek. ik heb wel bijvoorbeeld bij de kindertelefoon gewerkt. En... Dat trapt er niet in. Nee. Oh, bij de kindertelefoon? Ja, Goh. onder andere. Ja. Nu werk ik bij Homestart, dat is een organisatie. En je hebt geen idee Lief doorgaan. met het dagboek? Luisterboek. Zo, Oh. de uurtjes eruit dan begint ze hier. En ik maar denken van, die luistert nog een leuk muziekje. Maar Nee. je ziet eigenlijk terwijl... Vrouwen Oh. kennen dat, hè. Die kennen 2 dingen tegelijk. Eigenlijk 3 dingen tegelijk. Die kunnen wandelen, de hond doet loten en een boek lezen. En belkjes gooien. En bij elke schoeien. Oh, nog. Hey, maar welk boek is het? Och, het is niet. Het gaat oorlogskind of zo. Dus het is niet echt geweldig. Oké. Nee. Ik had net dat van Hugo Borst, van ook moedertje. Dat Overzien- niet meer. Al overzien dementerende moeder. Ja. Ja. En wie was dat? Ja, ik vond wel indrukwekkend. Ja. Wat is het verschil tussen een gewoon boek en een luisterboek? Want een luisterboek, daar krijg je, ja, maar dan krijg je ook nog eens de dynamiek van een stem bij. Ja, ja. Ja, dus het is heel belangrijk dat het goed wordt voorgelezen, want anders is het niet een maand duren. Nee, precies. Ja. Want ik kan me ook voorstellen dat ze zich dan enorm aan zo'n stem gies ergeren. Vreselijk, ja. Of als ze dingen verkeerd uitspreken of de klemtoon verkeerd leggen, dat is echt niet naar te luisteren. Nee. Nee. En dan komt ook wat er in het boek staat, komt niet aan. Nee, niet echt, want dan ben ze zo bezig met wie het gezag wordt, dat ze eigenlijk amper luistert naar wat er gezag wordt. Oké.
En dus papieren beuk die lees je niet meer? Ook wel, maar meestal op de iPad. Maar hoe gaat dit programma? Soms weten we dat zelf ook niet. Hè? Nee, dit is een programma over mensen die de hond doet loten. Oké. En nee, maar het is wel grappig. We hebben enorm veel hondjes al in het programma gehad. Maar nog geen kernterrier. Dat durf ik bijna zeker te zeggen. Die is ook niet zo heel erg veel, moet ik zeggen. En we gaan toch richting de 2000 afleveringen al van Onderweg. En Onderweg is een programma waarbij we de ganse provincie Limburg doorkruisen. En toevallige ontmoetingen, zoals nu met de Gok. En dat levert ook hele leuke gesprekken op over wat doen mensen, wat hebben ze gedaan, wie staan ze in het leven, hoe denken ze over bepaalde dingen. Ja. Daar wordt niet in geknipt. Dus we praten 11 minuutjes met de lui. Daar knippen we niet in, omdat we hier eerlijke, oprechte televisie willen maken. En wordt heel goed bekeken. Oké. Omdat mensen... Je mocht ook het zo ook kijken dan. Ja, dat kent ze in Maarsen ook ontvangen. Ja, we hebben ook. Alleen is het toch, hè? Ja. Dat verbaast me eigenlijk dat je geen kijker ziet dan van de zender van voormalige... Ik kijk heel weinig tv. Hebben veel mensen last van tegenwoordig. Ja. Als ik kijk, dan kijk ik Netflix. Ja. Met tv, wat is er nog op tv? Nee. Nou, ik ken... Waar is Belgen gebleven? Volgens mij toch. Oh. Nee. Dat is je bal. Zoek je bal. Zoek! Zoek je bal. Zoek! Dan gaat ze even nadenken en dan denkt ze ineens, oh ja. Die bal, ja. Hoe wordt het ook alweer? Ja, ik heb er net toch ergens in geschapt. Misschien ligt het nou onder de bron. Dus gaan we dadelijk samen even zoeken. Dat komt goed. Maar ik ben het met ook eens. Echt waar, ook al maak ik zelf een televisieprogramma. Dat de televisie, het wordt steeds minder leuk. Ja. Omdat er steeds meer bagger op is. Ja, en reclames kreeg al helemaal niet naar kijken, dus de commerciële zenders... Maar ja, als ze eenmaal dan bijvoorbeeld Netflix gewend is, zonder reclames, dan ga je zich er nog meer aan ergeren, aan de reclames. Ja. Maar ook dat iedereen elkaar naaapt, hè. Ja. Als de ene een talentenjachtprogramma moet hebben, moet de ander ook weer een talentenjachtprogramma hebben. En op een gegeven moment kun je tegen de babbelen goed. Dus kijk voor mij naar Netflix, of voor een ander dingen. Of je gaat naar Onderweg kijken. Dat kan ook, ja. Ja. Ja, dat moet er voor mij gedaan. Is dat iedere dag? Iedere dag. Oké. Ja, en wie laat? Iedere dag om 4:15. Oké. Maar ook nog herhalingen daarna. Oké. En dan zie je weer even bijgepraat over de provincie. Of bijvoorbeeld in Wiert, wat je ook gewoond hebt. Wie was dat trouwens? Wonen in Wiert? Dat deden vrouwen. Oh, oké. Oké. En meer. Ja, daar heb ik mijn jeugd doorgebracht, tot mijn 20ste of zo. Leuke jeugd gehad? Ja, heel leuk. Ja, zeker weten. Ja. Nou ja, wat ik van meer... Zoek je bal. Ga je bal zoeken. Ja. Zoek je bal. Want je stuurt Simba het bos in, letterlijk. Zal wel geflikken dan. Wat is ook het meeste bijgebleven uit die eerste 20 jaar van nog leven, van de jeugd in Meersen? Wat is me toch het meest bijgebleven? Ja, gewoon het gezinsleven. Ja? Ja, dat denk ik wel, ja. Kwam goed een fijn nest? Ja, heel fijn. Ja? Ja, gewoon wel Edie's kind, maar wel heel fijne ouders. Oh, heb je dat nooit gemist? Nee, als kind nooit. Nu veel meer. Nu mijn ouders er niet meer zijn, maar als kind heb ik dat nooit gemist. Nee. Okay. Altijd vriendjes en vriendinnetjes over de vloer. En... Nee, heb ik nooit gemist. Ja, want volgens mij ziet je wel immers makkelijk contact maken. Ja. Gelukkig wel, ja. Ja, althans, hoe komt dat nou op mij ook over? Ja. Benaderbaar. Immers tegen het te vertellen heeft. Ook. Ja, denk ik wel, ja. Hey, en de kindertelefoon, wat je net zei, hè? Ja. Dat is natuurlijk, denk ik, best wel heftig. Soms wel, ja. Soms wel. Ja. Hoe lang heb je dat gedaan? Ja, of 8, denk ik. En hoe lang is het geleden dat je dat gedaan hebt? Ja, zo ook wel een jaar of 8 geleden. En zijn, denk ik werk nu 10 jaar, denk ik. 10 of 11 jaar bij Homestaan. Ik heb het een paar jaar samen gedaan. Zo. Ja. Bleef je dan nooit eens achter na zo'n gesprek dat je dacht van... Ik hoop zo dat dat nog goed komt? Ja, zeker. Meerdere malen natuurlijk, ja. Ja.
Ja, dat zijn echt wel heftige dingen. Niet allemaal hoor. Ze bellen ook om te vragen van god, ik wil een cake bakken voor moederdag. Wat is een lekker recept? Zo. En voor allerlei onzin dingen bellen ze ook. Maar ook hele heftige dingen. Ja. Ja. Echt dingen die ik ook echt altijd bij zullen blijven. Heb je zelf kinderen? Ja. 2 jongens. Heb je dat geholpen bij dat werk? Dat denk ik wel. Ja, die kan zich beter inleven in kinderen, denk ik. Ja. Ja. Denk je er nog wel eens aan terug? Ja, zeker. Aan bepaalde gesprekken? Ja, aan bepaalde gesprekken. Ja, een gesprek, dat is me denk ik het allermeeste bijgebleven. Het was een meisje dat belde, ik geloof een jaar of 9. En dat was intens verdrietig, want zijn tweelingzusje was gestorven. Oh. En dat tweelingzusje, ze hadden allebei astma en ze hadden allebei spuiten voorbij zich. Als ze echt een heftige aanval kregen, dan moesten ze moesten ze geïnjecteerd worden. Toen was ze met het schoolreisje in de Efteling. En toen kreeg dat zusje een aanval. En dat andere meisje kost die spuit niet vingen. Dat had de ganse rugzak door zijn kost die spuit niet vingen. Dat meisje is gestorven, die spuit zat gewoon in de rugzak. En ze dus noemen zich dat vrolijk. Ja, ontzettend. Ja, dus dat zijn wel dingen die dichtbij blijven. Ja, dat is wel, Heb je het gevoel dat je wat voor dat meisje hebt kunnen betekenen? Ik hoop het. Ik hoop het. Dat weet ze natuurlijk nooit. Het wordt een heel fijn gesprek. Ik heb met name erop gericht van als het omgedraaid zou zijn, zo sticht die zusje dat kwalijk nemen. Ja, nee natuurlijk, want het heeft gewoon zijn best gedaan. Maar ja, nam het zichzelf wel kwalijk. En iedereen zag van ja, je kunt er niks aan doen en dit en dat, maar dat hulp dan niet op zo'n moment. Laten we hopen dat ze heel gelukkig is geworden alsnog. Ik hoop het, ja, ik hoop het. Ja. Zullen we Simba dan toch maar gewoon helpen? Met de bal, zeg. Ja. Maar is de laatste keer daar naartoe gestaan. Ja, kom. Kom Simba, gaan we de bal. Volgens mij gewoon recht uit. Zou ik me toch wel een beetje schuldig over.